laat me zeggen dat wij ongeveer iets langer dan een week terug een schrijven hebben gezien vanuit de minister van TCT. Een kopie aan ondergetekend als vicepresident en de president. Waarin de Raad van Commissarissen bepaalde zaken natuurlijk naar voren bracht. Gisteren, op een gegeven moment, kreeg ik een telefoontje van een captain van Suriname Airways, waarbij die op een gegeven moment geland is ergens in het buitenland. En hij mij meedeelde over bepaalde zorgpunten die te maken hebben met de acties die genomen zijn door de Raad van Commissarissen. Ik heb dat gesprek gehad met de persoon om het natuurlijk meer details te krijgen. En ik vond het serieus genoeg om gelijk de president te contacten. En we hebben telefonisch contact gehad over het een en ander. En na dat gesprek heb ik dus direct contact gemaakt met de president-commissaris, de heer Leising. En hem gevraagd om gelijk te komen naar het kabinet van de president. Ik moet zeggen dat daarna hij inderdaad verschenen is met nog 2 RVC-leden. En samen met de president hebben wij een gesprek gehad met de RVC. Vanuit de regering hebben wij wat vragen en opmerkingen geplaatst richting de RVC, waarbij onder andere van belang is te kijken naar het besluit welke genomen is door de RVC en de lokale en internationale complicaties die mogelijk zouden kunnen optreden. De RVC heeft aangegeven natuurlijk wat de achtergronden zijn van hun besluiten. Maar u moet weten dat de vertegenwoordiger van de aandeelhouder is de president. En als je zwaarwichtige besluiten neemt, zou het goed zijn en verstandig zijn om afstemming te plegen met de aandeelhouder. In ieder geval, vanuit de president, vanuit ondergetekend als vicepresident, hebben wij de Raad van Commissarissen niet gezegd wat ze moeten doen, omdat het hun verantwoordelijkheid is. En zij moesten rekening houden met een aantal zaken en op basis daarvan besluiten nemen. Intussen hebben wij begrepen dat het besluit voor schorsing, zoals zij dat hadden genomen gistermorgen, in de avonduren is teruggedraaid. Schorsing van de heer Ganesh. En wij volgen natuurlijk de zaak zoals dat verder verloopt. Wat u moet weten is, en dat heeft u wel gemerkt, is dat vanuit de regering wij in ieder geval bezig zijn met het voorbereiden voor het installeren van een nieuwe Raad van Commissarissen. Wij hopen daarmee binnen 2 weken rond te zijn. En dan natuurlijk zullen wij verder gaan met belangrijke zaken, de inrichting en de voortgang van de SLM betreffende. Van deze kant uit denk ik dat het goed is dat wij in ieder geval zaken met betrekking tot Suriname Airways, dat wij omzichtig omgaan met die aangelegenheid. Suriname Airways is de Surinaamse trots, is een bedrijf welke wij nodig hebben in de Surinaamse economie, in het Surinaamse dagelijks leven. En ik denk dat wij er alles aan moeten doen om het bedrijf in zo'n danige situatie te krijgen, dat we er inderdaad op kunnen rekenen dat de service naar de Surinaamse samenleving in de toekomst gewaarborgd is. Op een verantwoorde manier. Nogmaals, wat ons betreft, gaan wij door met het in kaart brengen en evalueren van de stand van zaken bij Suriname Airways. En we doen er alles aan om ervoor te zorgen in alle rust dit bedrijf in goed vaarwater terecht te brengen. Minister Sang, er is heel veel activiteit op OW, want ik las een bericht over gedeeltelijke afsluiting van de Afobakaweg en Johannes Turkoweg, volgens mij, als ik het goed heb, ergens op Jaggelus. Ik weet nog niet van de Turkoweg, dat moet ik nog even navragen. Maar dat van de Afobakaweg, dat klopt. Er is ontdekt dat daar, ik weet niet of het mast 38 is of verderop, maar er is een wegafbakening.
Omdat wij hebben ontdekt dat onder de weg een stukje is, er een grot is ontstaan als het ware. En wegenautoriteit is een opname gaan doen en ze hebben dat ontdekt. En dat was toen we die gaten gingen lappen. Nu is de weg afgebakend. En door de afbakening blijkt dat er de andere rijstrook wel gebruikt mag worden. Maar we vragen de mensen om toch voorzichtig te zijn wanneer ze daar in de buurt rijden. Nou, het is een vakantieperiode en mensen trekken naar het binnenland, dus het kunt voor enige ongerief zorgen. Hoe lang Ja. denkt u dat het afgesloten gaat blijven? Nou, we zijn nu druk bezig met allerlei instanties zoals wegenautoriteit om te kijken hoe we dat gaan oplossen. Maar het is de asdruk van dat gedeelte dat is afgebakend, dat is toch nog 5000 ton, geloof ik. Of 5 ton. En het is voor vakantiegangers, dus moet dat geen probleem zijn. De halte die is ontstaan is meer op de berm. Maar voor de zekerheid hebben we dan dat weggedeelte maar afgebakend. Oké, even blijvend op wegen, voornamelijk in het binnenland. We weten allemaal dat onderweg naar Achoni, naar Burkopondo, er niet ver van de weg houtkampen bezig zijn. Dat maakt dus dat het bos dat langs de weg soms komt weg te vallen doordat ze bezig zijn met goudwinning. Het maakt dus dat het water, wanneer het stroomt, gewoon op de wegen blijft. En natuurlijk met als gevolg dat onze wegen daardoor vernietigd worden. Heeft OW al nagedacht hierover en wie moet voor de kosten hiervoor opdraaien, want we hebben geen geld? Nou, de beste oplossing is dat de goudzoekers daarvoor gaan opdraaien. We gaan in ieder geval met mijn collega van NH gaan we praten over de vergunningsvoorwaarden. Of zij daar wat mee kunnen doen. Minister Chang, goedemorgen. Danish van TBN. Minister, de verkeerslichten op enkele belangrijke kruispunten, die doen het niet. Wat is de status daarvan en wat gaat OW allemaal eraan doen? Het probleem met de verkeerslichten is dat de aannemer of de eigenaar van die boxen, die daar zijn, er is een probleem met de timing van die boxen. En om dat aan te passen, dan moeten we behoorlijk wat geld neertellen. De verkeerslichten zijn uitgeschakeld omdat de timing niet goed is. En omdat we op dit moment verlegen zitten met middelen, dan is er een oplossing dat de verkeersagenten daar zullen zijn tijdens spitsuren. We zijn nu aan het kijken met de aannemer en de leverancier van die boxen om een oplossing te brengen. De vorige regering, minister, die had het steeds over de brug tussen Suriname en Guyana. Hoe zit het nu daarmee met u als minister van OW? Hoe zit het met dat project? Krijgt het toch voortgang? Nou, dat project dateert van 2012. En wat mij betreft moet het komen ooit. De timing is niet goed. Ik denk 2 weken terug heb ik een bezoek gekregen van het Chinees bedrijf dat kennelijk de tender in Guyana heeft gewonnen. Ik wist daar niks van. Ik heb ook helemaal geen informatie daarover gekregen. Hier in RVM hebben we dat ook besproken. We hebben ook geen informatie daarover gekregen. En het is nooit opgenomen in geen enkele begroting sinds 2020. Dus het is ook voor mij een beetje krabben aan mijn hoofd wat daar de bedoeling van is. In ieder geval draagt de regering geen kennis van enige tender op dit moment. En mijn laatste vraag, minister. De brug van het Hogerhuisstraat, dat project, is in zijn geheel niet afgerond. Want er waren vragen rond van het Hogerhuisstraat. En we zien dat er nu wederom bij Tali omtrent een andere weg weer in het gelijk is gesteld door de rechter. Kunt u even daarop ingaan? De brug over de Van Hogerhuisstraat is een ander project. Dat is inderdaad afgerond. Het gaat om die wegaansluiting naar de brug toe. Daar zijn we nog steeds mee bezig. Er zijn een aantal nieuwe ontwikkelingen gekomen waar we rekening mee gaan houden. En we gaan tijd, zoals ik ook steeds heb gezegd, zodra we meer informatie hebben, dan wordt u als eerste op de hoogte gesteld. Fishmani Thomas van Suriname Herald. Minister, uw voorganger was bezig met het verlaten percelen en de onderhoud daarvan. En hij wilde zelf overgaan tot een boetesysteem. Hoe kijkt u daarnaar?
Ik ben niet zo van boetes opleggen en dat soort dingen. Ik denk dat we eerst de mensen bewust moeten maken van de noodzaak voor het schoonhouden van het land. En indien blijkt dat zij daar toch geen gehoor aan geven, dan zullen we kijken welke wettelijke mogelijkheden we hebben. En ik begrijp, ik heb net een document gekregen waarin een overeenkomst is met de Belastingdienst om mensen die percelen hebben die overwoekerd laten, dat wij eventueel met een aanmaning sturen, een tweede aanmaning sturen. Als er niet wordt gereageerd, dan zullen wij overgaan tot het schoonmaken. Maar dat is nog steeds in concept. Hè? We gaan dan schoonmaken en de rekening wordt dan gepresenteerd aan de mensen via de belastingen. Als we praten over pompgemalen sluizen, we weten ook wat financiën betreft er achterstallig onderhoud is en dat er toch wat onderdelen gehaald moesten worden. Heeft u nu al een update gehad, een overzicht van wat de situatie is? Vooral ook als we kijken naar Paramaribo Noord. Nou, voor zover ik weet, de pompen en gemalen zijn redelijk onderhouden. Het probleem dat we hebben zijn de operators. De mensen die daar de pompgemalen moeten bedienen. En ik heb nog geen goed overzicht, want ik heb begrepen dat een aantal gemalen en sluizen vallen onder het ministerie van RO, regionale ontwikkeling, en een aantal vallen weer onder LVV. Dus ik heb nog geen duidelijk overzicht gekregen. Heer minister, goedemorgen. Vliegende reporter Sam Blankendaal van ABC. Heer minister, in het kader van bezuinigen is mij erop gewezen dat de trend is vaak genoeg bij wanneer er DNA is, lange uren, zitten de veiligheidsmannen dan soms met draaiende motoren urenlang in de airco en de samenleving vraagt zich af van, moet dat, kan er niet bijvoorbeeld gezorgd worden voor een ruimte daar bij DNA, zodat de mannen daar gewoon in de koele ruimte kunnen zitten in plaats van eigenlijk soms 20, 30 auto's laten draaien. Hoe kijkt u hiernaar? Ik was daar niet van op de hoogte, maar dat zijn de auto's zitten in de airco. Ik weet ook niet of dat een protocol is van de veiligheidsdiensten. Maar het is inderdaad iets waar we naar kunnen kijken. Er zijn ruimtes in DNA waar ze kunnen zitten. Ja. En de auto's die u onlangs heeft terug moeten halen bij verschillende, onder andere de president, et cetera, worden die auto's al ingezet? Die bij de president die zijn des kabinets, die zijn teruggehaald bij de andere ministeries, die zijn prerogatief van de andere ministeries. Wat ik terughaal zijn van OE. En ik moet zeggen, ik heb ze nog niet allemaal terug. We zijn er in ieder geval nog mee bezig. En op de korte termijn, we zitten eigenlijk 3 maanden voor december. Wat zijn uw prioriteiten richting december? Nou, in ieder geval de meest hoognodige dingen, zoals de wegen die onbegaanbaar zijn. De wegen die al dagenlang onder water zitten en bij de minste geringste regenbui weer onder water liggen. De meest cruciale goten ophalen, de meest cruciale wegen, die zullen we aanpakken. Thank you. Meer geld hebben we niet voor de andere dingen. Thank you. U ook bedankt. Minister Isaac Rasonik Media. We hebben dus dan geconstateerd richting de weg van Jaglus. We hebben laatst hadden dus daar de containerbrug, die is vervangen. Ik denk het is nog niet opgeleverd. Maar is het normaal dat het water gelijk geplakt is met de brug? Het water van de Suriname rivier is gelijk met de brug. Dat hoor ik nu van Ja. u. Ik heb daar geen rapportage over gekregen, dat hoor ik nu. Maar ik zal dat in ieder geval moeten uitzoeken. En we zien dus ietsje verder ook dat Baitali met een activiteit bezig is, omgeving rust en lust. Dat zegt me ook niks. Oké. op dit moment. Dank u. U ook bedankt. Dit ding is- Goedemorgen, minister. Nog een vraag. Maltini Dancing Times van Suriname. Minister, Baitali zou nog een tweede rechtszaak tegen de staat hebben gewonnen in verband met dat stukje asfaltering te Saudri. Zou je ons daarover specifiek wat meer informatie kunnen geven? 1 en 2. Heeft het ministerie intussen al een soort quick scan gedaan van hoeveel meer projecten er eventueel, als ik het zo mag noemen, in gevaar zouden zijn? Want het blijkt dus dat het een tweede project is waar er ook weer misstanden zijn ontdekt of dat iets mis is gegaan daar. Ja, het is een project dat bij OE was, maar op een gegeven moment is het overgeheveld naar LVV. En ik draag geen kennis van het project hoor. Ik lees het ook uit de media. Ik denk dat er in ieder geval, naar aanleiding van deze zoveelste mogelijke corruptieschandaal bij een gunning,
Dat we daar met een vergrootglas moeten kijken naar alle gunningen die zijn geweest. En ik heb het dan niet alleen over de grote projecten. Ik kijk ook naar de kleine aanbestedingen en dat soort dingen waar ik mijn kanttekening op plaats nu op dit moment. Maar dat zijn we allemaal aan het uitzoeken met de Quicksand team. Heeft u al een beeld van hoeveel gunningen nog bijvoorbeeld op dit moment gaande zijn dat eventueel een herevaluatie toe zijn? Van dit soort grote projecten? Nee, ik heb wel een hele stapel aan documenten gekregen die we nu allemaal nog aan het doornemen zijn. Maar zoals ik zeg, er is heel veel data waar we doorheen moeten gaan en dat doe je niet in een paar weekjes. Ja, dank u wel. Ja, minister, nog een vraag. Nog 2 vragen. De vorige regering, op TV, de vorige regering was bezig met woningbouwprojecten. Gaat u dat voortzetten? En ik heb begrepen dat u betaald vuilophaal in het leven wilt roepen. Hoe staat het met de controlemechanismen? Nou, wat betreft de woningbouw, indien het project goed is, en ik denk dat woningbouw sowieso goed is, en indien de vorige regering daar de middelen voor heeft achtergelaten, dan zullen we zeker voortzetten. Dat andere van de vuilophaal, dat was een voorstel. Omdat ik heb geconstateerd dat we jaarlijks een 500 miljoen SRD besteden aan vuilophaal. En dat is niet duurzaam te houden. Ik denk dat wanneer je als overheid voor iedereen het vuil moet oprapen of opruimen, dat kan je niet lang houden. Ik denk dat de samenleving sowieso mee moet bijdragen. En dan denk ik aan de vervuiler die moet betalen. En ik heb een voorstel gedaan van 50 SRD per maand per gezin via EBS. Omdat dat, denk ik, nog redelijk is. Daarmee zou ik iets meer dan 100 miljoen zoveel ophalen in een jaar. Maar we kunnen ook kijken naar een staffelmodel. Hè? Want ik heb, nadat ik dat voorstel heb gedaan, dan hoor je toch hier en daar dat er mensen zijn die het absoluut niet kunnen betalen. En dat is ook te begrijpen met de economische situatie. Wat we kunnen doen is, als je het koppelt aan een EBS-rekening, bij een verbruik van onder de bijvoorbeeld 500 kilowattuur, dat zijn mensen die ook minder consumeren en waarschijnlijk ook minder vuil zullen hebben. Iemand die duizenden kilowattuur verbruikt, die zal ook meer te consumeren hebben, toch? En op basis daarvan kunnen we misschien een staffelmodel uitwerken van 0 tot, weet ik veel, 100, 200 SRD per maand. Maar dat moeten we allemaal nog even uitrekenen. Het is een voorstel waar we naar kijken om dat vuil ophalen een beetje toch beter en duurzamer te maken. Dat van de ambassadeurs is nu ook in het traject gezet. Bij de vorige persconferentie had ik al aangekondigd dat een aantal ambassadeurs in feite hun brief met de nodige instructie al hebben ontvangen. Voor een belangrijk deel zullen ze zich dus op 1 november uiterlijk moeten aanmelden. Andere mogelijk wat later. Maar er is ook niet uit te sluiten dat op basis van gegeven omstandigheden er afgevaardigde diplomaten mogelijk eerder zelf zullen worden teruggeroepen. Waar let u vooral op, minister, bij de benoeming van de ambassadeurs? Nou, er is een wettelijk kader welke voorschrijft het niveau waar je naar uitkijkt. Dus dat streven we na. Daarnaast ligt het aan de voordrachten van de politieke partijen. Waarvan ik al aan de president heb gevraagd om daar gedegen rekening mee te houden. Dat men zo goed en zoveel mogelijk voldoet. Wat goed is, is dat we nu in voorbereiding hebben de diplomaten course 2025. Welke in oktober aanvangt. En die course zal in feite iedereen die zal worden afgevaardigd ready maken om inderdaad de job te kunnen doen met een aantal vakken van economie tot geschiedenis, tot negotiation, tot internationale politiek, het buitenlands beleid. Goed curriculum en daar zijn we nu mee bezig. Ik heb een team die daar goed in zit en we zijn wat dat betreft heel hard bezig om dat af te ronden voor december, waarna de mensen vanaf januari kunnen worden afgevaardigd. Hoe staat het met jonge ambassadeurs?
personen als u zelf, jong, dynamisch? Nee, heel goed. Deel van het beleid en daarmee ook deel van het gesprek dat ik heb gehad met de president kwam daarop neer dat we jong kader de gelegenheid gaan geven om die internationale ervaring op te doen. Maar laat me direct in één adem meenemen dat het wel voornamelijk Busanen zullen zijn. Mensen die op het ministerie een carrière hebben opgebouwd, dat we die mensen de gelegenheid geven om hun carrière voort te zetten. En daar is ik ben bezig ook zeg maar intern te kijken. Er komen al wat voordrachten. En een goed deel van wat zal worden afgevaardigd zal ook vanuit die hoek komen. Mijn laatste vraag, minister Bouva. U hebt het laatst gehad over de pakketten uit India. Ja. En we merken dat dat toch nu zorgt voor heel veel kritiek. Men heeft erover dat men in eerste instantie kritiek zou hebben op de pakketten uit India. En Ja. deze regering gaat het nu juist voortzetten. Hoe reageert u hierop? Nou, simpel en zakelijk. Op de eerste plaats heb ik nu als verantwoordelijke minister de verantwoordelijkheid om het beleid welke toen is ingezet, om dat beleid uit te voeren. En natuurlijk als er meer dan zorgwekkende kanttekeningen waren, dan zou het er anders uitzien. Persoonlijk heb ik wat dat betreft het algemeen en het nationaal belang voorop te stellen. En dat is dat een bevriende natie middelen heeft geschonken aan Suriname, ten behoeve van de behoeftigen in Suriname. Ik zeg wel, het traject welke ik heb uitgezet is niet één vanuit de verschillende politieke structuren en propagandisten de distributie doen. Nee, we gaan een traject hebben waarbij we voornamelijk via de sociale instellingen en de bestaande structuren, zij de DC's, de commissariaten en zo, de zaak naar de man gaan brengen. Daar gaat een groot verschil in zitten. En ik denk dat het grootste verschil en de grootste kritiek ook kwam van de vergelijking. Dat we moest op een buitenlands beleid ook biggie nyananga dringen. We moeten op een andere manier dat doen. En zo kwam het over in eerste instantie. En ik denk dat mensen daarop kritiek hebben gehad. En dat mag. Maar als je kijkt naar het gegeven dat er nu ruim 14 containers ready zijn en op de haven zijn, of nu intussen in de loodsen, om voeding te brengen aan mensen die het nodig hebben, zal ik de laatste zijn die meegaat in politiek. Nee, we zullen het uitvoeren en zorgen dat het komt waar het moet zijn. Minister Bouva, Fishmahani Thomas van Suriname Herald. Voortbordurend op pakketten. We weten dat de loodsen en eigenlijk de containers al een tijdje daar op haven lag. Maar het was een kwestie van een financieel probleem. Ja. Geld moest vrij worden gemaakt, zodat die containers gelost konden worden. Is het geld wel vrijgemaakt? Uit welke pot is die gekomen? Ja, ja, het geld is vrijgemaakt. Dat is gekomen uit een donatiefonds vanuit Saoedi-Arabië. Welke dus heeft gezorgd voor de afhandeling daarvan. Ik dacht dat er ruim 22 of 23 miljoen SRD zou zijn betaald uit dat fonds. Om de afhandeling te doen en straks ook de distributie. Behoorlijk veel geld. Voor nu wil ik het nog niet hebben over het financiële, want natuurlijk ook daar hebben we onze verificatie die we zullen doen. De rapportage moet er komen, vollediger komen. Ik moet wel zeggen dat ik daarover een gesprek heb gehad met de uitvoerder. Dat is meneer Bikari van de Big Will Company, dacht ik zo. Dus er is een voorlopige rapportage. Wanneer dat project is afgerond en we streven ernaar om dat nog uiterlijk november, uiterlijk december, in elk geval dit jaar moet dat project zijn afgedaan. Wanneer we dat hebben, dan moet die algehele rapportage en de financiële rapportage komen en dan kijken we daarnaar. Minister Bouva praat over diplomaten. Is er al een inventarisatie geweest van een aantal mensen, van diplomaten in de verschillende landen? En wat het kostenplaatje is geweest om hun daar te huisvesten. En als men ook niet een kwestie van friends and family, als we nu praten over diplomaten elders plaatsen. En ik weet dat van nu tot 1 november de ambassadeurs naar Suriname terug moeten. Of eigenlijk, ik moet zeggen, terug.
Is er bepaalde policy op papier wat ze wel of niet mogen doen van nu tot 1 november? Mogen ze nog activiteiten houden? Mogen ze nog gelijk een lezing houden? Wat zijn de duidelijke afspraken met hen? Ik heb heel veel moeite met de activiteiten die diplomaten en zal het hebben nu en altijd wanneer er geen afstemming plaatsvindt. Ten meer wanneer er geen afstemming plaatsvindt in een tijd waarin in feite al netjes gezegd, en dan moet ik het diplomatisch uitdrukken, in feite demissionair bent. Niet diplomatisch met 1 been eruit zit. En dan moet ik waarnemen dat er op de ambassade in Nederland, laat me dat heel concreet noemen, er een verregaande activiteit wordt uitgevoerd. Te beginnen met een zogeheten verstrekking van een decoratie, waarbij de ambassadeur gedecoreerd zou zijn door de gewezen president en op dat moment zijn decoratie krijgt. Je vraagt je af waarom op dit moment, daags, maanden daarna, met dan nog een foto van de gewezen president op de achtergrond. Dat is een diplomatieke blunder. Niet omdat het op een politiek verschil gaat met de gewezen president. Het is president, maar op dat moment is het niet een signaal dat je vanuit de ambassade uitstuurt naar de wereld. En om daags daarna een activiteit te organiseren, te hosten met diaspora, waarbij de directeur van het Diaspora Instituut Suriname, de minister, de president niet op de hoogte is. Dat is een verregaande handeling waartoe ik de ambassadeur intussen om verantwoording heb gevraagd. En ik ga u zeggen, die verantwoording zal moeten komen. En mede op basis van die verantwoording mag u weten dat daar maatregelen bij zullen volgen. Nog geen reactie gehad? Er is nog ruimte. De nota is gisteren de deur uitgegaan. Dus we hebben enkele dagen, dag maximaal 3 dagen en dan moet het er zijn. Hoe kijkt het ministerie van Buitenlandse Zaken naar de verkiezingen in Guyana? Die zijn er straks. Wat is de houding van Suriname momenteel qua buitenlands beleid? Over het algemeen is het principe non-interference. Dus we zeggen het, in de diplomatiek heb je diplomatische woorden, mooi en rond. Maar non-interference komt erop neer, wij bemoeien ons niet. We bemoeien ons matorio, bemoeien ons met onze eigen dingen. Dus wij houden ons bezig met ons nationale politiek, ons nationaal belang. En wij volgen de verkiezingen wat dat betreft in Guyana. Zoals iedereen dat volgt, we kijken hoe dat gaat, dat het richtig gaat. Ik moet wel zeggen dat er een Surinaamse van het ministerie van Buitenlandse Zaken, mevrouw Leekwan dacht ik zo, die gaat er naartoe om als deel van de OAS-missie te waarnemen, of waar te nemen. Maar verder hebben we geen actieve rol daarin te vervullen. We volgen de verkiezingen en we hopen dat het, net als hoe het in Suriname is, richtig en verder democratisch verloopt. Heer minister Sam Blankendal, ABC News, de vliegende reporter. Om even terug te gaan naar het onderwerp Nederland diaspora. We hebben wel een vertegenwoordiger gezien van de Surinaamse regering in de persoon van Patrick Brunings van Oil and Gas. Was hij vanuit de regering afgevaardigd? Wat is de hoedanigheid geweest van de heer Brunings daar? Ja, zoals we de president ook hebben gehoord, daar is er een, we kunnen het brengende noemen van miscommunicatie. Omdat de heer Brunings niet namens de regering daar was. Sterker nog, hij was met vakantie daar. Dus op persoonlijke titel. En ik denk dat een ambassadeur en een ambassade hoort te weten hoe de zaken in elkaar zitten. Ook de organisatie, die heeft me gebeld in alle staten nadat de zaak verder aan het rollen is gebracht. En ook dat heb ik gezegd. U hebt uw rol en u hebt misschien voor een deel uw doel gehad met de activiteit. Maar de ambassade dient zich te houden aan protocollen, aan regels, aan procedures.
En u gaf aan, er zullen maatregelen getroffen kunnen worden. In welke sfeer moeten we denken? Dat zult u merken. Minister, goedemorgen. Ganesh van TBN. Minister, hoe verstandig was het om op de regeringsvergadering die 2 dagen geleden terug is gehouden, de landmeter met naam en toenaam te bespreken? Als we teruggaan naar dat moment, je weet dat die vraag is gesteld door een journalist. En de regering heeft voorgenomen om transparant te zijn. En op basis daarvan is dan antwoord te geven op de vraag vanuit de journalist. Fishmani Thomas van Suriname Herald. Minister, over dezezelfde kwestie. Daar tijdens de regeringspersconferentie is aangegeven dat bepaalde zaken on hold zijn gezet. Jullie onderzoeken het. Hoe zit het met bepaalde stukken van mensen die al in behandeling waren? Bepaalde landmeterstukken, bepaalde metingen, beschikkingen. Want het gaat om toch een aantal mensen die nu in een soort onzekere situatie zitten. Ja. Als regering gaan we geen burgers benadelen. En in dat kader hebben we dan besloten dat die aanvragen, die stukken met kaarten van die landmeter, die worden dan nader onderzocht. Die worden dus door de taskforce onder de loep genomen. Indien er geen vuiltje aan de lucht is daarmee, dan gaan die aanvragen gewoon door. Dus het wordt extra beoordeeld door de taskforce. Heeft u inmiddels al een listing gemaakt van het aantal rechtszaken die lopen tegen het ministerie van GBB? Ja. We hebben een listing, zoals bij de begrotingsbehandeling is aangegeven, met veroordelingen. Maar u weet, er komen dagelijks komen rechtszaken erbij. Dus ik zou op dit moment niet exact aan u kunnen zeggen een bepaald aantal. Maar het is om en bij wat we hadden aangegeven bij de begrotingsbehandeling. Hoe zit het met de dubbele uitgiftes? Want we weten dat Sapaku Village nog steeds een issue is qua dubbele uitgiftes. We zijn bezig met een overzicht te maken met het onderzoek van alle uitgiftes die zijn gedaan. Op de eerste plaats in de periode van 25 mei tot en met 16 juli. En daarna gaan we dan verder van 1 januari van dit jaar tot 24 mei. Dus we zijn nog bezig daarmee. Heer minister Sam Blankendaal, ABC Nieuwsdienst, de vliegende reporter. Heer minister, hoe staat het met de mensen die bijvoorbeeld al hebben betaald aan een landmeter en daarna hoor je ruis met tot perceeland? Dat is een van de zaken die ons ertoe, of mij ertoe heeft gedwongen om het voor te leggen aan het college. En in feite, we moeten die zaken nader gaan onderzoeken of die laten we zeggen, die aanvragen op een juiste manier zijn ingediend, of het met de juiste procedures is behandeld. En dan kunnen we daarna uitspraken gaan doen daarover. Als het blijkt dat het niet volgens de procedures is gedaan, dan moeten we de nodige maatregelen gaan nemen. Ja. Minister, nog een vraag. Gisteren in ABC Actueel hadden we een interview met Neil Kalpoes. Hij is de voorzitter van de Vereniging van Landmeters in Suriname. En zij gaf aan al langer dan 10 jaar geen deugdelijk overzicht van uitgegeven gronden en lopende aanvragen. Wat gaat u betekenen voor de samenleving op dit gebied? Nou, u hebt gemerkt, de regering heeft zich voorgenomen om te werken op een rechtvaardige manier, op een eerlijke manier, met transparantie. En we zijn daarmee begonnen. Wanneer mogen we verwachten dat er meer duidelijkheid is? Ja. Het begint nu al. Dus met het voorleggen van een van de zaken aan het college. En we gaan dus verder. Vooral omdat ik gisteren benaderd ben door tal van jullie. En ik heb u overwegend doorverwezen naar de Raad van Commissarissen, naar de president-commissaris. Dus nu sta ik hier en ja, dan hoor ik wat u nog van mij zou willen weten.
Helaas hebben we de perscom van Blankendal ABC Nieuwsdienst. Helaas was de mensen van ABC de perscom onbereikbaar. Voor een aantal media was was de heer Leixing onbereikbaar. Maar wat kunt u ons vertellen? Wat is er precies gebeurd? Kunt u de chronologische volgorde aan ons aangeven? Hoe men is gekomen tot de beslissing om de heer Ganesh op een gegeven moment te schorsen? Ja, dus dank u wel voor die vraag. Uw vraag is hoe de RVC precies is gekomen tot de conclusie om meneer Ganesh, de waarnemend CEO van SLM, op non-actief te plaatsen. U ziet waar het accent van uw vraag ligt. Uw vraag ligt op de actie van de Raad van Commissarissen. Wat ik u kan vertellen is mijn interactie met de Raad van Commissarissen. En ik zal u toch vragen om voor de details van die geleid hebben tot het besluit van de RVC, om daarover met de RVC te communiceren. U weet het, de RVC is daar om toezicht te houden, de regering te helpen, om toezicht te houden op het reilen en zeilen binnen de SLM. Die datum, onthoudt u mij de datum, maar ik heb 2 keer een ontmoeting gehad met de RVC. De eerste keer was bij mijn bezoek aan SLM, werkbezoek. En daarna heeft de RVC aangegeven dat ze in privé met mij zouden willen praten. En bij dat tweede gesprek hebben ze geïnformeerd dat ze voornemens zijn, of waren toen, om de waarnemend CEO op non-actief te plaatsen, omdat ze een aantal onregelmatigheden hebben aangetroffen met betrekking tot de bedrijfsvoering, een aantal zaken die financieel niet in orde waren, en dat ze vanwege die zaken dat besluit zouden willen hebben. En toen heb ik gelijk gevraagd, maar wacht even, als u dat wilt doen, wat is mijn rol? En wat is de rol van de regering? Heeft u geen rugdekking nodig van mij, van de VP en de president? En toen zeiden ze, we hebben uw toestemming niet nodig, want wij zijn bevoegd vanuit de statuten van SLM om een dergelijk besluit te nemen. In principe delen wij u mede wat wij gaan doen. Ik heb toen gezegd van oké, maar als u dat wilt doen, dan zou het niet van goed gedrag zijn als de president en de VP van de pers zou moeten vernemen dat u dat gaat doen. En dus dan vraag ik ruimte om de president en de VP te informeren dat u voornemens bent om deze beslissing te nemen. En dan zien we wel hoe we daarmee verder gaan. En dat is wat ik heb gedaan, zodat het dus niet als een verrassing zou moeten zijn voor de president en de VP dat de RVC dat wil doen. In ieder geval is die actie geweest en gisteren is dus een meeting geweest bij de president. En ik ben dus ook gevraagd om mijn mening te geven en mijn zijde van het verhaal. Want op een gegeven moment was dus de vraag of ik wel toestemming had gegeven voor deze actie van de RVC. En ik heb precies gerapporteerd wat ik nu net aan u heb doorgegeven. En toen was het dus duidelijk voor een ieder wat er aan de hand was. Ik heb begrepen, gisteravond werd ik dus door de president-commissaris geïnformeerd, wat in principe moet zijn een uitstel tot de uitvoering van het op non-actief stellen, omdat er technische problemen zouden kunnen gaan gebeuren. Ik denk dat die informatie intussen ook met de pers is gedeeld, dat de waarnemend CEO 4 functies in principe in 1 bekleden. En dat 1 van de functies, als hij niet in plaats is, dat er dus geen vluchten zouden kunnen plaatsvinden. En dat dus de RVC terug moest in haar besluitvorming om dat in orde te maken. Dat is wat aan mij is gerapporteerd. Nogmaals,
ik wil u informeren wat mijn rol en hoe ik geparticipeerd heb. Althans, hierin. Heer minister, de Prescom heeft dan gehandeld. Komen er dan nu ook consequenties voor de Prescom? Want die heeft eigenlijk gehandeld, niet goed genoeg geïnformeerd en maakt eigenlijk een blunder om het zo te noemen. Dus ik moet nog hierover in conclave met de president en de VP. En ik vraag u mij te ontslaan om uw antwoord te geven concreet op uw vraag. Ik kan pas hierover weer praten als ik met hoge hand hierover heb gesproken. De functie van accountable manager moet ingevuld worden. Is er al een persoon op het oog die wordt voorgedragen richting CASAS om approved te worden? Volgens de RVC wel. En Ja. kent u die persoon? De naam is genoemd, het is in de pers. De naam van de persoon die genoemd is bekendgemaakt door de RVC, die de RVC heeft voorgedragen. Meneer de Miranda hebben ze gezegd. Ja. Goeiedag, minister Amanda Pales van Q-News. Weliswaar is meneer Gondes al 3 jaar waarnemend in de functie. De RVC zou eigenlijk in die 3 jaren op zoek zijn moeten gaan naar een nieuwe directeur. Gaat de grootste aandeelhouder, de RVC, ook hierover opheldering vragen waarom in die periode, in 3 jaar lang, geen Dus, nieuwe directeur is benoemd? De detail. Trouwens, u heeft gezien dat vanuit het kabinet van de president er een sollicitatie loopt voor een president-commissaris voor de SLM. En dat betekent dus dat er een nieuwe raad komt. Gaat er ook eentje komen van de directeur? Dat zou u aan de president kunnen vragen. Ik heb nog niet met haar hierover gesproken. Dus ja, het zou niet goed zijn als ik daarover ging praten. Ja. Fishmani Thomas van Suriname Herald. Minister, u zegt onregelmatigheden. Wat zijn die onregelmatigheden? Madame, ik heb u gezegd dat de RVC de details heeft, meneer Leising. Vandaag was meneer, hoe heet hij, Ravenberg in het nieuws, ik denk op Radio 10. Dus de RVC is bereikbaar. Maar ze hebben u niet geïnformeerd? Maar is het mijn plaats om die informatie te gaan delen? Zij hebben de details, zij hebben het besluit genomen. Dus het zou goed zijn om met hen hierover te praten. Maar u bent de minister. Ja, dus ik ben de minister en nogmaals, bij het nemen van het besluit heb ik eerst geïnformeerd wat mijn rol zou zijn en of ik geen toestemming zou moeten geven. En de RVC heeft mij gezegd, de statuten geven hen de bevoegdheid om te handelen. Dus laat me zeggen, de onregelmatigheden bewegen zich op het financiële vlak. Laat me het daarbij houden. Oké, als we kijken naar vluchten binnenland, we zien dat er daar ook geen optimalisatie is. Het is niet zoals het moet gebeuren. Heeft u al een update daarover? Bent u daarover al gebriefd geworden? U heeft het over vluchten binnenland. Welke vluchten binnenland? Vluchten binnenland. Ja, vluchten. Die lijndiensten. Er zijn geen lijndiensten. Er zijn geen lijndiensten. Er is via het Nationaal Vervoersbedrijf is een mechanisme gecreëerd, zo heb ik mij laten informeren, om als een vorm van sociale dienstverlening naar het binnenland bij bijzondere gevallen is er, vliegdiensten, waarvan bijvoorbeeld de Gramangs gebruik maken als ze naar Paramaribo moeten komen, als er een medische situatie is of een ander bijzonder geval. Dat is het. Het is zeg maar een instrument dat gecreëerd is om tegemoet te komen, maar er zijn geen lijndiensten. Maar de vraag is wel groot daar naartoe. Dat begrijpen we, maar dus we moeten met SLM verder gaan en dan in een situatie komen waarbij die ruimte er kan zijn. Want de bedrijfsresultaten van SLM op dit moment, die faciliteren het niet makkelijk om nog eens lijndiensten die een sociaal karakter hebben erbij te doen, waar dus de subsidie aan SLM nog verhoogd zou gaan worden.
Ja, minister, goedemorgen. Ganesh van TBN. Minister, wat is de exacte reden dat directeur Noordzee bedankt is geworden? Omdat wij in de organisatie via de directeur met alle onderdelen van het ministerie zouden mogen communiceren. En dat was heel ernstig verstoord. Bepaalde diensten en onderdelen die vallen. We hebben bijvoorbeeld, om u aan te geven, de eerste maand die we er waren, hebben we vanuit onszelf een soort quickscan gemaakt en we hebben informatie opgevraagd. En we konden van bepaalde diensten en onderdelen geen informatie krijgen, omdat de verhouding ernstig verstoord is. Dat is het belangrijkste. We moeten kunnen werken, we moeten iedereen kunnen bereiken. En het bleek dat we met die directeur niet met de hele directoraat konden communiceren. En de communicatielijnen binnen de directie waren ook ernstig verstoord. Ja. Minister, even terugkomend op gewoon SLM. We hebben het luchtvaartcongres gehad. Er is de afgelopen weken veel informatie over SLM in de media verschenen. Ik zal niet zeggen dat de actie van de RVC als het ware het bedrijf dus weer op een soort negatieve manier in de pers heeft gebracht. Is dat niet weer nadelig voor het bedrijf als zo achter elkaar het bedrijf steeds op een negatieve manier wordt besproken in de pers? Dat kunt u zeggen. En daarom doen we ons best dat dat gekeerd wordt. U heeft gezien dat er vanuit het kabinet van de president actie is ondernomen. Ik denk dat het zeer professioneel is en misschien nieuw voor Suriname. Dat we nu een open sollicitatie gaan houden voor de president-commissaris. De president heeft het gezegd bij de persconferentie afgelopen maandag, dat we in principe de politieke bemoeienis in bedrijven, met name bedrijven als SLM, willen gaan beperken. En ik denk dat het heel goed is dat we dat op zo'n manier gaan doen. Dat we gewoon alle professionelen in Suriname, misschien zelfs buiten het land, in de gelegenheid stellen om te dingen naar de positie van president-commissaris, om het bedrijf op een professionele manier te gaan runnen. Dus die acties worden ook wel vanuit de regering genomen. Gezien er vermeende misstanden nu worden gemeld door de RVC, door de directeur, heeft de regering zich daar overgebogen om misschien een algeheel onderzoek te laten instellen bij de SLM, binnen de SLM? Niet alleen bij de SLM, toch bij alle ministeries, bij alle parastatalen. Bij ons gaat er een onderzoek. Heer minister, vliegende reporter Jean Blankendaal van ABC Nieuwsdienst. Heer minister, is er misschien al een gesprek geweest met de Vereniging van Medici om te praten over de komende 5 jaar op het medisch vlak? Nee, maar dat gesprek komt er. Ik heb ook nog niet gesproken met de Nationale Ziekenhuisraad. Ik heb wel natuurlijk met onderdelen van beide organisaties gesproken, omdat ze, laten we zeggen, sommige leden verschillende petten op hebben. Maar ik zal met ze praten. Op dit moment heb ik, dacht ik, 27 gesprekken op agenda. Het is een heel groot ministerie. En je moet toch wel met iedereen zoveel als mogelijk praten. Dus die gesprekken komen er nog. Minister, als we praten over bijvoorbeeld de zorg in het binnenland, onder andere medische zending, RGD, etc. Welk beleid zal er worden losgelaten hierop? RGD en medische zending zijn heel erg belangrijk voor de eerste lijn zorg. RGD voor kustvlakte en de medische zending voor het binnenland. En ik heb steeds aangegeven, ik dacht vanaf dag 1, dat de eerste lijn zorg heel erg belangrijk is, omdat het daar begint. Als dat goed en stevig is, dan zou ik blij zijn als we niet de tweede lijn en de derde lijn hoeven te hebben, omdat de mensen al bij de eerste lijn worden geholpen. Dus je begrijpt dat die 2 onderdelen heel belangrijk zijn. De uitdaging ligt in de financiering. Er valt iets te zeggen over de exploitatiekosten van de organisaties. Omdat sommige organisaties, als het hun goed uitkomt, dan de Brassa-overheid hoor je. En aan de andere kant hoor je, als het niet goed uitkomt, wij zijn een zelfstandige organisatie. Dus wij zullen een middenweg moeten vinden daarin. Want als ik u subsidieer, dan willen we inderdaad ook inkijken
En we willen helpen beoordelen of zelf helpen zoeken naar een goedkopere boot om van een bepaalde dorp naar een ander dorp te gaan. Om maar een voorbeeld te geven. We hebben het halfjaarlijks evaluatie van de medische zending gezien. Ik heb de medische zending nog niet gesproken. Als dat gebeurd is, kunnen we wat in depth praten over hun activiteiten. Heer minister, vorig jaar toen Total Energies die FID had getekend, was er een x-miljoenen bedrag bestemd voor volksgezondheid gegeven aan de staat Suriname. Heeft u al een indicatie als dit geld al wordt uitgespreid en uitgezet in de praktijk? Er zijn verschillende financieringsmodaliteiten die ik heb gezien. Zo hebben we ook een overeenkomst gesloten met ISDB voor de, je zou kunnen zeggen, nieuwbouw van een heel moderne vleugel van AZ. We zijn bezig met AFD voor wat Marwina betreft. We zijn bezig met Total Energies voor wat Slangs Hospitaal betreft. Sommige van de leningen moeten nog door financiën worden geconfirmeerd. Dus de zaken lopen. En met wat AFD betreft, Marwina Ziekenhuis, er was een PM nodig, een projectmanager, om de zaken verder te trekken. Ik heb uiteindelijk een PM gevonden. Dus morgen gaat dat schrijven. Ik heb gisteren die PM gesproken. Morgen gaat dat schrijven naar AFD. En als ze no objection geven, dan kunnen we verder gaan met Marwina. Dus de zaken lopen. Laatste vraag van mijn kant uit. Wat is uw visie over het digitaliseren van het zorgsysteem? Ik weet, destijds was minister Patrick Pengel al bezig met zo'n systeem. Het is uiteindelijk niet helemaal van de grond gekomen. Wat is uw visie en hoe zal u zich sterk maken hiervoor? We gaan ermee door, want er is al een project draaiende met financiering van IDB, IS4H, waarbij in de eerste lijn, de primaire healthcare, zien we dat de verschillende polyklinieken, de verschillende artsen, huisartsen met elkaar verbonden zijn in een systeem. Het systeem is men aan het bouwen en uiteindelijk moet het resultaat zijn dat je één portaal hebt waarbij je makkelijk kan komen aan de belangrijke gegevens van de patiënt. Zeg maar een soort van history van zo'n patiënt, waardoor de dienstverlening makkelijker kan en de patiënt niet, hoe zeg je dat, hoeft te gaan naar allerlei stoepen. Maar bijvoorbeeld als je ziet dat een patiënt reeds bezig is geweest met polylatour, om iets te zeggen, dat je de patiënt weer daar naartoe verwijst. Dus laat me zeggen, digitalisering in zijn algemeenheid is belangrijk voor deze regering. En voor wat volksgezondheid betreft is er al een project gaande en wij gaan dat blijven ondersteunen. Ik heb het ook over het aspect van dat er betere controle uitgeoefend kan worden op declaraties, specialisten, dat alles. Want... Maar dat is onder andere SZF. Met SZF zijn er verschillende afspraken. SZF heeft verschillende afspraken gemaakt in het verleden om te digitaliseren. Ik heb begrepen dat er een heel duur programma was ingekocht. Voor mij is het nog niet bekend wat de reden was dat dat niet doorging, terwijl we al een deelbetaling hadden gedaan. Mijn QuickScan team heeft onlangs gesproken met SZF. De rapportage moet ik nog krijgen, dan zullen we ook horen waarom dat van digitalisering van SZF niet helemaal van de grond is gekomen. Ja, minister Misikaba, goedemorgen. Ganesh van TVN. Minister, het Wanica ziekenhuis is niet aangesloten op het waterleidingnet. Het water moet dagelijks gedistribueerd worden met watertrucks. Gaat u hierover nog... maakt u er nog hier werk van? Gaat u hierover praten met die collega van NH? Inderdaad, kennen we het probleem van Wanica ziekenhuis. But it's one step at a time. Er is crisis overal in de sector. En natuurlijk, een ziekenhuis kan niet zijn zonder water. Er wordt wel water op een bepaalde manier opgeslagen. Maar het moet beter.
En in tijd zullen we inderdaad ernaar kijken om ervoor te zorgen dat het beter wordt. En op een bepaald moment, minister, is er gekozen om de dak- en thuislozen te plaatsen in een van de vleugels van het Wanica ziekenhuis. Blijven ze daar? Zegt u dat daar voor hun toch de juiste plek is? Nee, de mensen zijn niet meer daar. Ik dacht dat in mijn eerste contributie hier, ik had aangegeven dat degene die ervoor zorgde dat de mensen daar konden blijven, dat die niet langer de diensten wilden geven omdat er niet adequaat werd betaald. Dus uiteindelijk hebben we de 16 dak- en thuislozen die nog daar waren ergens anders geherbergd. Laten we zeggen een tijdelijke oplossing om te gaan naar structureel. Ik weet dat er wat verschillende visies zijn ten aanzien van de opname van de mensen in PCS. Toch denk ik dat we uiteindelijk de mensen daar moeten herbergen. Maar dat gaan we bediscussiëren met PCS. Ik moet een werkgroep instellen. De mensen zijn al geïdentificeerd. En de bedoeling van die werkgroep is dat ze mij gaan adviseren van hoe verder met het structureel traject. Het zou kunnen zijn dat het resultaat is dat ze me adviseren. Blaas nieuw leven in Stichting Dak- en Thuislozen. Of het kan zijn dat ze komen met een ander advies. Kortom, ik heb ze wel gezegd, u start niet from scratch. Omdat we één, de tijd daarvoor niet hebben. Maar ten tweede, er is al heel veel werk verzet door verschillende organisaties binnen deze sector. Alleen, de zaken zijn versnipperd. En de taak van de werkgroep is simpel. Breng alle versnippering bij elkaar voor mij binnen een maand tot 6 weken. En zeg mij wat er moet gebeuren en dan gaan we dat uitvoeren. En we hebben ook de vakcentrales gehoord, minister, die zich hebben geuit over de loskoppeling van arbeid en die te plaatsen onder het vlaggenschip van volksgezondheid. Ja, hoe kijkt u zelf hiernaar? Ik denk dat volksgezondheid, welzijn en arbeid bij elkaar horen. De vakbeweging heeft zich beklaagd over wat ze noemen het eenzijdig beslissen daarvan. U weet dat zeker wat arbeid betreft er vaak in tripartiet overleg wordt opgetreden. Dus het waren misschien inderdaad beter geweest. Ik heb niet begrepen dat de vakbeweging een breekpunt van maakt. Die opmerking is gelegd, is op tafel gelegd van het waren beter geweest. En wij zeggen, we hebben die opmerking gehoord en begrepen. Wij zullen ons best doen om, zoals dat de traditie is, om wat arbeidsaangelegenheden betreft, om in tripartiet verband te blijven optreden. Mijn laatste vraag, minister. Hoe gaan jullie invulling geven aan dat aspect van welzijn? Zoals ik al eerder heb aangegeven aan de pers, wanneer we praten over welzijn, dan is het belangrijk dat wanneer mensen wonen en werken, dat ook op een gelukkige manier gedaan kan worden. Dat mensen blij zijn, dat mensen zich goed voelen. En dat betekent dus dat die woon- en leefomgeving aangenaam moet zijn. En dat betekent dat die werkplek decent moet zijn. Dus de mensen moeten een goed salaris hebben, goede secundaire voorwaarden. Maar ook de fysieke werkomgeving moet goed zijn. De intermenselijke verhoudingen moeten goed zijn. Dat is welzijn in zijn algemeenheid. En het spitst zit uiteindelijk toe, wanneer we praten over dat stukje van volksgezondheid in de mentale zorg. Dat we ervoor zorgen, van mij takin dat mannen siki, jaso na lok toesei. Dat mensen inderdaad niet alleen fysiek gezond zijn, maar ook mentaal gezond zijn. Dus het betekent dat je ervoor gaat zorgen dat het hele zijn van de mens, dat het op een gelukkige manier kan gebeuren. En dat hebben wij laatstelijk opgenomen in het staatsbesluit. U weet dat we een afspraak hebben met DNA. Dat terwijl wij bezig waren in de begrotingsbehandeling, dat het staatsbesluit, dat de nieuwe indeling van ministeries zou moeten regelen, dat in place zou zijn. Intussen hebben wij onze zaken vanuit ons ministerie reeds gestuurd naar het kabinet. En als het goed zit, zou dat staatsbesluit er al moeten zijn. Ja. Fishmani Thomas van Suriname Herald, als we praten over welzijn. Wat is de situatie bij PCS? Want
dan zijn ze in actie, dan zijn ze niet in actie. En heel veel zorg wordt niet meer geboden als we vergelijken met een aantal jaren geleden. Ook de opname, want als we om ons heen kijken, zien we dat veel ouders soms struggelen met hun kinderen. Als ze praten over zelfmoord, er is geen plek waar men echt concreet naartoe kan gaan. De intermenselijke verhoudingen bij PCS waren verre van ideaal. Bij mijn bezoek bij het PCS is mij een petitie aangeboden. Had ik ook reeds gewag van gemaakt. Wat ik heb gedaan, ik heb een commissie van goede diensten ingesteld met mensen die bekend zijn met PCS. En die commissie is aan de slag gegaan, is gekomen met een rapport. En uitgaande van het rapport heb ik gevraagd aan de huidige AD, algemeen directeur, om de zaak voorlopig over te dragen. De AD zou met verlof gaan. Ik heb hem gevraagd, neemt u inderdaad verlof? Maar bij uw weggaan wil ik dat u de zaak overdraagt, tijdelijk. En we hebben iemand aangewezen aan wie overgedragen moet worden. En ik denk dat met deze actie, als ik de rapportage krijg vanuit PCS, dat de rust is teruggekeerd, waardoor we rustig verder kunnen werken aan het versterken van PCS. PCS is bij lange na wat het moet zijn, maar we zullen stap voor stap komen waar we willen. Maar nu is voorlopig de rust teruggekeerd. Als het goed is, spreek ik de voorzitter van de bond later op de dag. Laat me zeggen dat wij ongeveer iets langer dan een week terug een schrijven hebben gezien vanuit de minister van TCT. Een kopie aan ondergetekend als vicepresident en de president. Waarin de Raad van Commissarissen bepaalde zaken natuurlijk naar voren bracht. Gisteren, op een gegeven moment, kreeg ik een telefoontje van een captain van Suriname Airways. Waarbij die op een gegeven moment geland is ergens in het buitenland. En hij mij meedeelde over bepaalde zorgpunten die te maken hebben met de acties die genomen zijn door de Raad van Commissarissen. Ik heb dat gesprek gehad met de persoon om het natuurlijk meer details te krijgen. En ik vond het serieus genoeg om gelijk de president te contacten. En we hebben telefonisch contact gehad over het een en ander. En na dat gesprek heb ik dus direct contact gemaakt met de president-commissaris, de heer Leising. En hem gevraagd om gelijk te komen naar het kabinet van de president. Ik moet zeggen dat daarna hij inderdaad verschenen is met nog 2 RVC-leden. En samen met de president hebben wij een gesprek gehad met de RVC. Vanuit de regering hebben wij wat vragen en opmerkingen geplaatst richting de RVC, waarbij onder andere van belang is te kijken naar het besluit welke genomen is door de RVC en de lokale en internationale complicaties die mogelijk zouden kunnen optreden. De RVC heeft aangegeven natuurlijk wat de achtergronden zijn van hun besluiten. Maar u moet weten dat de vertegenwoordiger van de aandeelhouder is de president. En als je zwaarwichtige besluiten neemt, zou het goed zijn en verstandig zijn om afstemming te plegen met de aandeelhouder. In ieder geval, vanuit de president, vanuit ondergetekend als vicepresident, hebben wij de Raad van Commissarissen niet gezegd wat ze moeten doen, omdat het hun verantwoordelijkheid is. En zij moesten rekening houden met een aantal zaken en op basis daarvan besluiten nemen. Intussen hebben wij begrepen dat het besluit voor schorsing, zoals zij dat hadden genomen gistermorgen, in de avonduren is teruggedraaid. Schorsing van de heer Ganesh. En wij volgen natuurlijk de zaak zoals dat verder verloopt. Wat u moet weten is, en dat heeft u wel gemerkt, is dat vanuit de regering wij in ieder geval bezig zijn met het voorbereiden voor het installeren van een nieuwe Raad van Commissarissen. Wij hopen daarmee binnen 2 weken rond te zijn. En dan natuurlijk zullen wij verder gaan met
belangrijke zaken, de inrichting en de voortgang van de SLM betreffende. Van deze kant uit denk ik dat het goed is dat wij in ieder geval zaken met betrekking tot Suriname Airways, dat wij omzichtig omgaan met die aangelegenheid. Suriname Airways is de Surinaamse trots, is een bedrijf welke wij nodig hebben in de Surinaamse economie, in het Surinaamse dagelijks leven. En ik denk dat wij er alles aan moeten doen om het bedrijf in zo'n danige situatie te krijgen, dat we er inderdaad op kunnen rekenen dat de service naar de Surinaamse samenleving in de toekomst gewaarborgd is. Op een verantwoorde manier. Nogmaals, wat ons betreft gaan wij door met het in kaart brengen en evalueren van de stand van zaken bij Suriname Airways. En we doen er alles aan om ervoor te zorgen in alle rust dit bedrijf in goed vaarwater terecht te brengen. U heeft gesproken over binnen 2 weken een nieuwe raad. Is dat inbegrepen een nieuwe presscom met dat van die sollicitaties? U heeft inderdaad gezien dat er een oproep is aan kader om aan te geven als zij belangstelling hebben voor de positie van president-commissaris. En uit die inschrijvingen zal er een selectie plaatsvinden, ja, voor een president-commissaris, maar ook de leden. Er zal een complete nieuwe raad van commissarissen over, ik denk binnen 2 weken, houdt u me niet aan de tijd, maar ik denk binnen 2 weken geïnstalleerd worden. Vicepresident, heeft de staat als grootste aandeelhouder ook gevraagd aan de RVC hoe het mogelijk is dat zij een van de functies over het hoofd heeft gezien alvorens zij de goede meneer hebben geschorst? Want dat blijkt dus dat zijn functie heel belangrijk was om operationele zaken door te laten gaan. U moet weten dat ik inderdaad die vraag heb gesteld aan de mensen. En de mensen hebben daarop antwoord gegeven. Ik denk dat wij daarop niet verder zullen ingaan. Maar wanneer je dit soort besluiten neemt, moet je alle stappen en alle consequenties op een rijtje zetten, want we zijn met een serieuze zaak bezig. En ik wil het laten op het punt dat de RVC daarna maatregelen heeft getroffen, welke de zorgpunten in ieder geval voor dit moment in ieder geval on hold hebben gezet. Ik begrijp wel dat het best onkundig overkomt aan de samenleving dat er eerst een schorsing eerder op de dag is gegeven en dat ze dat terug moeten trekken omdat. Hoe gaat de staat, hoe gaat de aandeelhouder dat verder vertalen aan de samenleving die ook de ondersteuning zou moeten geven aan de verdere opbouw van SLM? Nou kijk, we hebben al gezegd, we zijn heel serieus met de SLM. Wij doen er alles aan wat mogelijk is om ervoor te zorgen dat het bedrijf in goed vaarwater terechtkomt. Het bedrijf heeft ook structuren waar langs gewerkt wordt. Je hebt de raad van commissarissen, maar boven de raad van commissarissen heb je inderdaad de vertegenwoordiger, de aandeelhouder. En die wordt vertegenwoordigd door de president van de Republiek Suriname. De raad van commissarissen heeft uit de statuten bepaalde bevoegdheden en verantwoordelijkheden. En die kan zij invullen. Maar als aandeelhouder, wanneer je ziet dat er bepaalde ontwikkelingen zich voordoen, dan mag je de RVC uitnodigen. En de RVC wijzen op bepaalde zaken die mogelijk consequenties kunnen hebben voor Suriname Airways. En dan moet de raad van commissarissen daar natuurlijk op handelen. En ervoor zorgen dat zaken toch wel op een correcte manier en een goede manier worden afgehandeld. En ik denk dat dat gebeurd is. Je kan niet zeggen dat omdat het misschien verkeerd overkomt, dat je dan niets gaat doen. We hebben een issue gezien. En het was in ieder geval alarmerend genoeg om op te treden. Maar we hebben het overgelaten aan de raad van commissarissen om te handelen volgens de regels en de statuten die gelden voor dat bedrijf. Heer VP, we praten over invulling van de RVC-positie en de presscom, maar dat is als het gaat om de toezichthouder. Als we het hebben over de CEO-functie, de uitvoerder. Is er al iemand op het oog? Hoe zal er invulling gegeven worden daaraan? Komt er ook een open sollicitatie? Is er misschien, wordt het politiek ingevuld? Is het misschien vanuit de
interne stroom vanuit de SLM? Hoe zal dat geschieden? Daarop wil ik niet vooruitlopen. Ik denk first things first. Je begint met, we weten, de president is de vertegenwoordiger van de aandeelhouder. Na de president volgt de raad van commissarissen. En wij beginnen met de raad van commissarissen te vervangen binnen die 2 weken. De raad van commissarissen, die heeft bepaalde verantwoordelijkheden. En die zal die verantwoordelijkheden natuurlijk in afstemming met de vertegenwoordiger van de aandeelhouder. Dus nogmaals, dat is de president of de instantie die door de president wordt gemachtigd om namens de staat te handelen, in het geval SLM. En op basis daarvan zal natuurlijk de verdere inrichting van het bedrijf plaatsvinden. In ieder geval moeten we weten dat het doel is dat wij de National Carrier zodanig moeten inrichten dat zij haar taken in de toekomst op een effectieve, op een efficiënte manier kunnen gaan invullen. Dat is het doel en wij zullen daar alles aan doen. En wat u daarin natuurlijk uit kunt halen, dat is natuurlijk open. Maar ik wil niet vooruitlopen op acties die volgen na het punt dat we de RVC gaan installeren. Vicepresident, zal de laatste ontwikkelingen rondom de SLM en onze luchtvaartsector impact hebben op waarmee we bezig zijn, die EU-blacklisting? Zal het internationale impact hebben? Ik denk dat wij daarom heel voorzichtig moeten zijn wanneer we deze zaken aanpakken. En ik zal ook niet te veel uitweiden, omdat ik denk dat wij als Sranamangs toch wel ervoor moeten zorgen dat wij het bedrijf alle rust gunnen om haar activiteiten te ontplooien. Want we hebben er niets aan als wij sensationeel op zaken ingaan en jugu creëren rond het bedrijf. Want dat heeft een impact op het bedrijf. Maar het zou ook een impact kunnen hebben op hoe internationaal naar ons gekeken wordt. Dus wij hebben er alle baat bij om in alle rust deze zaken op te vangen en waar nodig natuurlijk corrigerend op te treden. Nogmaals, als wij het bedrijf in opspraak helpen brengen en natuurlijk de regering gaat door met haar onderzoekingen en dergelijke eigen evaluatie om te weten precies wat er gaande is, maar we moeten niet vooruitlopen. Omdat wanneer blijkt dat zaken niet zo zijn, dan hebben we al de slechte consequenties richting SLM teweeggebracht. En dat moeten we niet hebben. De consumers, de customers moeten vertrouwen hebben in SLM, dat de SLM kan waarmaken waar zij voor staat. En dat zullen we als regering onder alle omstandigheden ondersteunen. Toch nog deze vraag, heer VP. Wat is eigenlijk de precieze reden? Wat heeft de raad aangegeven? De verdenking? Kunt u misschien iets meer uitweiden daarover? Nou, ik denk dat de raad aangegeven heeft dat de waarnemend CEO bepaalde bedragen heeft ontvangen waar hij geen recht op zou hebben. Ik denk dat wij daarover in ieder geval vanuit de regering op dit moment niet verder op zullen ingaan. Ik denk dat dat een onderzoek waard is. We horen van de een, maar we moeten ook van de andere horen. En wanneer we alle informatie binnen hebben, dan zullen we ons oordeel vellen over die informatie die naar ons toegekomen is. Wat is de houding van de heer Ganesh in het geheel? Is hij ook gehoord door de aandeelhouder? De heer Ganesh is nog niet gehoord, maar het is wel de bedoeling, zoals ik zeg, van in dit soort gevallen hoor en wederhoor. Ja. De heer Ganesh zal ook gehoord worden. Ik heb wel regelmatig contact gehad met de heer Ganesh om van hem te horen wat zijn kant van de zaak is. Maar ik denk dat het goed is dat op een gegeven moment wij ook op het niveau van de president dat gesprek met de heer Ganesh ook aangaan. Heer president, we hadden uw minister van Buitenlandse Zaken ook de vraag gesteld. Nog steeds vicepresident. Heer vicepresident, misschien kijk je in de toekomst, maar heer VP. Ik zal daar niet op ingaan. We hebben de minister boven van Buitenlandse Zaken ook de vraag gesteld van wat was de rol van de minister Brunings in Nederland bij de aangelegenheid van de ambassade? Wat is er precies gebeurd? Want de president hoorde ik zeggen van ja, maar ik ben de baas van de ambassadeur, de terminologie die niet zo goed in goede aarde is gevallen bij velen. Want ja, mensen hebben geen baas, maar afijn. Wat is precies de rol geweest van minister Brunings daar?
Ik heb de president niet gehoord wat dat betreft. In ieder geval niet in de media. Bij de persconferentie zei ze dat. Dat heb ik dat even gemist. Maar waar het op neerkomt is dat de heer Brunings met verlof is. Ik heb ook ergens gelezen van ja, kan men niet aangeven wanneer mensen op dienstreizen gaan en dat soort toestanden. De heer Brunings is op verlof. En wanneer je met verlof bent als minister, dan zul je van bepaalde zaken natuurlijk zul je niet daarop moeten ingaan. Laat mij zeggen dat wanneer zaken officieel gepresenteerd worden die te maken hebben met het buitenlands beleid. Het buitenlands beleid valt direct onder de president. En wanneer je bepaalde acties gaat uitvoeren die betrekking hebben op het buitenlands beleid, dan zul je toch wel vooraf goedkeuring daarvoor moeten hebben. En ik denk dat dat stukje een omissie is geweest. En daar zullen we dus corrigerend voor optreden. Ik heb ook gevraagd dat in ieder geval die informatie naar al de ministers duidelijk is. Want als je met verlof bent, nogmaals ben je met verlof. En daar zul je dus aan moeten houden. Dus wat dat betreft sta ik daarachter. Ja, kort nog weer naar meneer Ganesh, want SLM speelt, mensen volgen ons live. Om hoeveel gaat het bedrag dat eigenlijk niet goed verklaard kan worden? Ik ken bedragen niet. Ik heb me niet bezig gehouden met bedragen. Ik heb gisteren de informatie gehad dat het om 4 salarissen gaat. Ik heb dat duidelijk gevraagd. En wat ik begreep is dat die informatie niet juist is. Ik wil dus, om geen fouten te maken, toch wel wachten op het onderzoek dat wij zelf doen. De evaluatie die wij zelf plegen. Om daar nader op in te gaan. Maar op dit moment begrijp ik dat het wel eens niet een situatie is. Overigens heb ik begrepen dat de heer Ganesh 3 jaar lang heeft waargenomen als CEO. Op basis van zijn seniority als onderdirecteur bij de SLM. En geen waarnemingstoelage heeft gehad in die periode. Ik denk dat dat het verschil is, maar dat hij tot nu toe dat bedrag niet heeft ontvangen. In ieder geval, nogmaals, laten we afwachten tot het onderzoek gedaan is. En laten we in ieder geval geen olie op het vuur gooien. Ja. Omdat we daarmee onze zaak, de Surinaamse zaak, geen goed meedoen. Heer VP, laatste vraag van mijn kant uit. De samenleving is zeer positief over de open sollicitaties voor 3 van de staatsbedrijven als het gaat om de prescom-posities. Hoe staat het bijvoorbeeld bij bedrijven als Staatsolie, EBS? Komen er daar ook open sollicitaties? Op basis waarvan is er een keus gevallen voor die 3 staatsbedrijven, terwijl er veel meer staatsbedrijven zijn in Suriname? Nou, ik moet zeggen dat, kijk, er zijn zoveel meer organisaties, bedrijven die moeten worden ingevuld. Ja. Qua RVC's, besturen en dergelijke. En lange tijd hebben we niet zo'n situatie gehad. En wat mij betreft denk ik dat wij er heel positief tegenaan moeten kijken. Dat wij in ieder geval een begin maken om te kijken hoe het allemaal loopt. Laten we dit beschouwen als een begin. We kunnen niet direct bij alle 100 parastatalen beginnen met een nieuwe zeg maar activiteit. Laten we beginnen met deze 3. Laten we kijken hoe dat loopt. En natuurlijk, de tijd zal uitwijzen hoe dat allemaal verloopt. Ik persoonlijk denk zelf dat wij terug moeten gaan naar de tijd, heel lang terug, waarbij we zelfs bij bepaalde functies in die overheid moeten gaan kijken naar wie dient zich aan. Op basis van credentials besluiten nemen. En dat kan wat mij betreft zelfs op het niveau gaan spelen van onderdirecteuren, directeuren op ministeries en dergelijke. Dus we zijn er nog niet helemaal, maar laten we dit als een positieve stap beschouwen waarbij we zijn begonnen in ieder geval. Met deze 3. Ja, we zien bij Staatsolie statuten zijn veranderd. Bij EBS hebben we gezien dat broers van leden van de regering werden geplaatst. Dus die grote bedrijven die veel impact maken en bijvoorbeeld waarbij andere Staatsolie veel inkomsten krijgt voor de staat, zou het toch wel goed zijn om daar juist die friends en family, dat politiek gedeelte eruit te laten. Ja, dus kijk, ik heb het al gezegd. SLM, hebben we al gezegd, is hot item op dit moment. Ja. Eigenlijk is het met SLM begonnen.
Laten we kijken naar deskundigheid. Laten we kijken hoe we dat bedrijf uit de situatie kunnen halen zo snel mogelijk waarin ze vandaag terecht is gekomen. Inderdaad, kan je zeggen staatsolie, EBS, etc. Misschien komen we er op korte termijn op terug. Maar voor dit moment denk ik dat we met die 3 bedrijven, met die 3 organisaties een eerste stap hebben gemaakt. Ten aanzien van broers, zussen, vrouw en dat soort toestanden, denk ik dat wij vanuit deze kant in ieder geval als vicepresident, ik mag niet praten namens de president, maar ik denk ook zeker vanuit de president, dat absoluut die intentie, zoals we hebben gezegd, voor de verkiezingen, maar ook vasthouden daaraan na de verkiezingen en invullend de positie van president en vicepresident, dat u ons daarop in ieder geval niet zal kunnen aanspreken. Ja, vicepresident Rusland, om bij staatsbedrijven te blijven. De vorige regering die had grote plannen om Sail te verkopen. En men sprak ook over terrein hier aan de Cornelis Jongbouwstraat. Wat zal de regering hiermee doen? Gaan ze door met de verkoop van Sail? Ik denk dat wat dat betreft wij zorgpunten hebben. Maar we weten niet precies wat de status en de situatie is op dit moment. Ik denk dat, en dat hebben we net ook besproken in de onderraad, dat wij moeten nagaan wat de status is. En wat mij betreft gelijk evalueren en zaken die nu in proces zijn, wat dat stukje betreft, zeker aanhouden. We gaan geen primeland gewoon weggeven aan mensen terwijl de overheid zelfs die terreinen nodig heeft voor haar activiteiten. Dus u kunt van ons zeg maar afgaan dat wij de zaak zo snel mogelijk in kaart brengen en ook de besluiten zullen nemen die nodig zijn om ervoor te zorgen dat die overheid de ruimte heeft om haar werk op adequate manier te doen. Als zaken in proces zijn en ze nog natuurlijk on hold gezet kunnen worden, zullen wij dat zeker doen. En wat onze policy is, de overheid heeft behoefte. En dan ga je niet zorgen dat je terreinen en je gebouwen zomaar weggedaan worden. Dus we kijken ernaar.